Goeiedag, wat wisselende beelden vandaag in Nederland. Op sommige plaatsen begon de dag met nevel en mist. Op andere plaatsen was het eigenlijk vrij rustig met zonnige perioden. En er waren ook wel weer een aantal buien die over het land trokken. En dat leverde soms mooie regenbogen op, zoals op deze foto. Nou, die buienactiviteit die gaat vandaag en ook morgen donderdag nog wel eventjes door. En omdat de lucht wat kouder gaat worden, kunnen dat misschien ook wat meer winterse buien gaan worden. Dan moeten we een beetje gaan denken aan natte sneeuw. De komende dagen is die bovenlucht erg koud. Hier zien we die koude lucht vanuit het noorden langzaam maar zeker steeds meer naar het zuiden zakken. Zachtere lucht, veel zuidelijker, komt wel volgende week langzaam dichterbij. En vanaf volgende week wordt het ook echt onzeker. Dat scheidingsgebied met zachte en koude lucht. Het Amerikaans model houdt dat echt wel heel duidelijk nog zuidelijk van ons. Maar het Europees model dat brengt het al wat dichterbij. En dat geeft al aan dat het volgende week vanaf zo'n beetje maandag, dinsdag allemaal erg onzeker gaat worden. Tot en met het weekeinde zijn we toch wel vrij zeker van ons zaak. En we gaan gewoon een reeks koude dagen tegemoet, waarbij de maximumtemperatuur steeds lager gaat uitkomen. En in het begin dus, met name ook nog op donderdag, een flink aantal buien die gaan overtrekken. Dit is ook het Amerikaans model. En dan zien we die noordweststroming die buien brengt. En dan wordt het geleidelijk aan wel wat rustiger in het weekeinde. Dan zien we weinig neerslag boven Nederland. En het Amerikaans model gaat dan echt op de koude toer volgende week. Want dan zien we dit lage drukgebied. En met dit lage drukgebied komt er een sneeuwzone dichterbij. En dan zou er zomaar wat sneeuw kunnen gaan vallen als dit gaat uitkomen. Maar ik geef direct aan, en knoopt u dat alstublieft goed in de oren, dit is slechts een enkele oplossing. Er zijn nog veel meer andere oplossingen die een heel ander beeld laten zien. Dat geeft die onzekerheid voor volgende week alleen maar aan. Het is geen duidelijk drukpatroon met duidelijke stromingen. Dus het is gewoon afwachten. In de pluim kom ik daar straks nog wel eventjes op terug. Maar dit Amerikaans model, nou, dat is wat sneeuwig, zoals wij dat noemen. Het Europees model laat dat veel minder zien. Ik ga eerst weer even terug naar de buien voor de komende 24 uur. We pakken dat woensdagmiddag op. We zien die buien die over het land trekken. Over het algemeen toch gewoon regenbuien. Vannacht is het dan wat rustiger. Hoewel, een enkele bui kan er echt nog wel overtrekken. En dan donderdag overdag, dan lijkt het ook weer eerst wat rustiger te worden. En daarna kunnen er weer wat buien gaan vallen. Maar al met al ziet het er wel iets rustiger uit in de loop van de dag. En vrijdag in het weekeinde lijkt die buienactiviteit ook echt een stuk minder te zijn. Opdat die lucht steeds kouder gaat worden, neemt de kans op een natte sneeuwbui wel toe. Temperaturen morgen in de middag zo tussen 3 en 5 graden. Bij een zwakke tot matige wind uit westelijke richtingen, laat ik het zomaar samenvatten. In de nachten gaan we ook wel richting de vorst toe. En dat betekent dat het misschien wel eens af en toe een klein beetje glad kan worden regionaal. Dat is wel iets om in de gaten te gaan houden. Want de temperaturen overdag, ja, die komen ook niet veel verder dan 2 of 3 graden. In de nachten gaat het over het algemeen wel een paar graden vriezen. En de kans op mist neemt ook weer tijdelijk toe. Met name op vrijdag en ook op zaterdag zijn de mistkansen vrij groot in de zuidelijke helft van het land. En dat kan best hardnekkig zijn, waardoor het een lange grijze ochtend zal zijn. Buienactiviteit vooral nog in het noorden van het land op deze dagen. En zoals gezegd, een wintersbuitje is dan goed mogelijk. Dan kom ik bij de pluim en dan kunnen we heel duidelijk zien dat die onzekerheid opeens volgende week flink gaat toenemen. Ik zet even een streepje zo'n beetje hier rond de dinsdag. Tot die dag, ja, ziet het er allemaal vrij stabiel uit in de zin van dat de kans op temperaturen iets boven het vriespunt verreweg het grootst is. En dat de nachttemperaturen duidelijk onder nul gaan uitkomen, een paar graden vorst. Daar moeten we echt wel rekening mee houden. Dat weekend, dat verloopt ook koud, dus met temperaturen rond de 6 of rond de 2 graden. Vanaf dinsdag dus veel onzekerheid in de verwachting. En dat komt omdat de stroming gewoon erg onduidelijk gaat worden. Het kan een zachte kant opgaan, dat zien we terug in de modellen. Maar we zien ook terug dat dit gewoon door kan blijven gaan. En er zijn zelfs ook nog wat koudere oplossingen, dat het echt wat winters gaat worden. Het is gewoon nog te vroeg om te zeggen welke kant het precies opgaat. Nogmaals, tot en met het weekeinde zijn we vrij zeker van onze zaak. Wat betreft de neerslagkansen, nou, we zien heel duidelijk op woensdag en donderdag een grote kans op neerslag. Dat zijn die buien die overtrekken. Dan wordt het echt eventjes wel wat rustiger en daarna neemt de kans op neerslag weer toe. En dat zit natuurlijk in die onzekerheid van welke kant het opgaat. Gaan we naar een wisselvalliger weerbeeld met bijvoorbeeld een meer westelijke stroming of blijft toch de koude lucht in ons land? We gaan het meemaken. Fijne dag.